Anneleen, dat ander. Doorgeven! Nee, jongen. Ik doe niks niet meer, Elke. Janette. Maar hoe moest je dat van in doordoen? Ik kan dan al zeggen, jongen. Niet hard genoeg. Oh. Ja, goed. Per. Met peren. Handdoek. Een pleetje om onder te slapen. Dat wil ik niet. Worden zij wel. Oei, Lies het boos. Maar ja, jongen, die systemen aan de kloot. Zeg, er moet wel stop gezegd worden, hè? Maar niet waar, Guy of... Ze moeten iemand kiezen. Nee, dat is waar. Hé, jongen, wat is het probleem? Ik kan wel zeer doen, joh. Dat is Moegie. Nee, wacht. Liesbeth, laat Liesbeth uitspreken. Ja, nu wil ze laten uitspreken. Het klopt niet, want niet wordt geen stop gezegd. De Guy moet zijn cadeautjes kiezen en verder geven. Stop gezegd. En als we aan alleen zijn... Nee, leg dat terug, jongen. Kom. Wil je dat aan eens afblijven? Nee. Ik wil geen stoemdeken hebben, jongen. Oh, ik weet het. Potte chips. Nog glazen. En dan wat dan de chips. Ah, jongen. Kom, Nee, ik vind dat... Nee, ik vind dat de Guy ook wel. Hallo, ben ik het? Nee. Welke cadeau is? Jawel, de Guy. De Guy is mijn cadeau. De Guy zal stop zeggen. De Guy zal stop zeggen. Ik niet. Dat is al wat hem krijgt.